Samen kunst kijken moet verbindend werken. Afgelopen zaterdag konden we op de katholieke basisschool De Zonnewende in Apeldoorn op een bijzondere manier naar kunst gekeken worden. Onder het motto ik zie wat jij niet ziet, moet kunst verbindend gaan werken. Het schijnt zo te zijn dat je maar gemiddeld zo 5, 6, 7 seconden naar een kunstwerk kijkt als je in een museum bent. Ja, en wat heb je dan gezien? Dus wij willen heel graag met dit project dat mensen van verschillende generaties 2 en 2 voor een kunstwerk gaan staan of zitten. En eerst helemaal niet praten, alleen maar kijken. En dan na een minuut of 10, 15, dan mogen ze erover praten van god, wat heb jij nou gezien en wat vond je er nou van? Er waren een aantal kunstwerken van lokale kunstenaars te zien. Het initiatief komt van de ambassadeurs van Apeldoorns gezinstad en werd mede mogelijk gemaakt door de gemeente. Samen kunst kijken kan ook nog op zaterdag 2 maart van 2 tot 4 uur wederom op de school De Zonnewende. Zaterdagmiddag werd een zieke vrouw met een hoogwerker uit haar woning aan de Henri Dunantlaan in Apeldoorn gehaald. Het ambulancepersoneel kon de vrouw niet zelf van de 4e verdieping halen, omdat de vrouw liggend verplaatst moest worden. De vrouw werd daarna met spoed naar het ziekenhuis vervoerd. Wat de vrouw mankeerde is niet bekend. In de Latona-laan in Apeldoorn is zaterdagavond in een woning koolmonoxide vrijgekomen. De bewoners konden zich op tijd naar buiten begeven. De brandweer heeft de woning doorzocht en metingen verricht. Na een half uur werd de woning weer vrijgegeven en konden de bewoners weer veilig in hun huis terugkeren. Zondagochtend vond er een kop- en staartbotsing plaats op de Marchandstraat in Apeldoorn. Daarbij waren 2 auto's betrokken. 1 automobilist raakte daarbij licht gewond en kon ter plekke worden behandeld. Beide auto's waren dusdanig beschadigd dat het bergingsbedrijf de auto's moest weghalen. Door de aanrijding was de linker rijstrook tijdelijk afgesloten geweest. Postbedrijf PostNL wil het Apeldoornse postbedrijf Sant overnemen. Daarvoor wil PostNL 130 miljoen euro betalen. Voor de overname wil PostNL de toekomst zekerstellen voor de postvoorziening in heel Nederland. De overname moet nog wel goedgekeurd worden door de toezichthouder AMC. Beide ondernemingsraden van PostNL en Sant staan positief tegenover de op handen zijnde overname. Maandagochtend rond 11 uur werd er in een woning aan de Rederijkshoeve in Apeldoorn een lichaam aangetroffen. Ambulancepersoneel hebben het slachtoffer nog gereanimeerd, maar dat mocht niet baten. De politie laat weten dat het hier niet om een misdrijf gaat. Het is niet bekend wie het slachtoffer is. Kijk voor het nieuws uit jouw regio ook op onze website rtv-apeldoorn.nl. Onze nieuwsuitzendingen zijn daar ook op te zien. Ga naar rtv-apeldoorn.nl en je bent gelijk op de hoogte. Morgen is het zonnig en droog en staat er weinig wind. De temperaturen kunnen oplopen naar zo'n 17 graden. In de avond en nacht is het helder en staat er een zwakke wind. Het koelt af naar zo'n graad of 1. Woensdag is het zonnig en droog en kan het 18 of 19 graden worden. Donderdag is het wisselend bewolkt met geregeld zon en blijft het droog en wordt het met 11 graden iets koeler.